Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Goeie en welkom hier vanuit de Steerterseel. We beginnen op naar de Frieske Top 100. En dat is het verhaal van deze serie eigenlijk. Want ja, daar staan natuurlijk alleen maar Friestalige noemers in. Wij gaan ons meestal vragen om net iets Nederlands, net iets Engels, wat ze meestal vertrouwd binnen, maar in het Friesk te jongen. En dat ik nog maar een van hun eigen noemers. Joert, ben we touw Simon Veenstra en zijn band. Ik wil even wat vertellen hoe Simon komt van origine uit Burgum, ben het Simburg in de Ronenstad. En is hij tussen de hele wereld wel west met grote shows. Is het Engels wend, maar het Friestalige jongen, dat is wel even een oorverhaal. We hadden oerzetten litten, in dit geval terug Jan Tekstra. En we gaan, en wij is in dit geval collega Herman Seilstra naar hem toe om die tekst te oerhandigen. Speak up, speak up, don't look the other way. Speak up, we need a voice to say. Het nummer is ontstaan eigenlijk, ergens zo 2010. In Rusland was er echt zo'n hele, hoe zeg je dat, een hele nieuwscycle gaande over allemaal mensen die of op hetzelfde geslacht vielen of eigenlijk zeg maar in het brede spectrum van de regenboog vielen en die allemaal werden opgepakt of gewoon op straat werden mishandeld. En daar gaat eigenlijk het liedje over van ja, als je er niks over zegt, ook al zal het tegen iemand in de buurt zijn die misschien ook wel hetzelfde voelt, maar iemand anders hoort het misschien van een afstand of wat dan ook. Als je er niks over zegt, dan zwijg je het ook dood en dan stem je er eigenlijk ook mee in. Dus dat was een beetje, is de boodschap van het liedje. Van dat je altijd uit moet spreken tegen het geweld, tegen welke groep dan ook, in dit geval tegen de queer scene, maar het kan eigenlijk in breed getrokken over iedereen gaan. Speak up, don't look the other way. Het album, mijn debuutalbum heet ook Speak Out en mijn eerste single heette Starting All Over Again en mijn tweede single heette ook Speak Out. En het eigen werk heb ik op een gegeven moment ook op een lager pitje gezet. Dus, en toen kwam er allemaal de Elvis Tour op mijn pad en nog wat andere grote projecten. En ook uiteindelijk de Georgia Moroder, dus dan dwaal je nog verder af. En nu ben ik inmiddels bezig met een hele grote show in Engeland. Dus, maar dat is misschien wel weer een beetje met eigen geschreven werk, wat ik eraan kan toevoegen. Dus daar komt het toch weer ergens op een andere manier bij terug. Dus dat is wel heel leuk. Maar ja, hoe zit die oerzetting eruit van Jan Tekstra? De envelop. Cool. Ja, spannend. Echt leuk hoor. Gaat iemand anders er mee aan de haal? Sis wat en had die niet meer stil. Sis wat wit dat. Ja, dat is altijd goed hè. Dienststem is het verschil. Dit wordt leuk. Tjustere nacht. Tjus. Ja. Nou, je moet ook ergens op oefenen, hè? Ira nog maar zondje hier. Wie het soms om wat er zei. Oké, wow. Te gek. Zie wat en had die niet meer stil. Zie wat, weet dat. Dienststem is het verschil. Wauw, te gek. Zo stoot dit nummer op Vierenwol in de Steerterseel van het Provinciehoes. Ja, het moet. Nu moet het. Het is toch officieel nu een liedje geworden. Met tekst en al. En zoals, ik las het even, of ik zong het even in één keer. Kun je toch metrisch goed meezingen. Dus dat is hartstikke leuk. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Ja, dan krijg je zomaar een Friestalige tekst onder je neus. Dan ben je een tijdje verder. Simon, hoe giet het? Want dan best het Frieske redelijk machtig, maar ik ben net, hè? Ik kan alles verstaan en daarmee houdt het op. Boet een beetje. Nou, het ging eerst helemaal niet. Maar ik heb hulp gekregen van mijn vader. Mijn heid. Maar die noem ik dus ook altijd pa of pap. Dus niks Fries, niks. Maar uiteindelijk kwam het. Het is gewoon heel anders. Je wil ergens op een gegeven moment had ik zo'n fase dat ik overal een J in wilde proppen. Propjen en dat soort dingen. Dus dat je denkt, nee, maar er zit helemaal geen J in. En dus het is anders. En je moet gewoon hele andere dingen ook weer met je tong doen. Omdat het toch andere klinkers zijn. En andere opeenvolgingen van medeklinkers. Dus heel leuk. Het is heel leuk. Maar ik scheid echt alle kleuren van de regenboog. Mijn dank aan Heid dus. Ja, mijn dank aan Heid. Ja. Nou, we gaan een filmpje van die krijgen, want toen had hij wat opname. Die heb ik even een zien, want er zit mijn Heid aan tafel. Pa,
Welkom even iedereen. Van harte welkom luisteraars en niet te vergeten kijkers. Simon Veenstra gaat voor u zingen Speak Out, maar dan in het Fries Sis Wat, een oerzetting van Jan Tekstra. Nou, dat zul je hem hebben. 10? Nee, Jan er al voor? geen tijd. Nog een keer van volgende? Nee, dat is toch leuk? Oké. Oh, we hebben ook een regisseur. Ira nog maar zandje nier. Ira nog maar zandje nier. Wie het soms om wat er zei, Wie het soms op wat er zei, wat hij droeg, wat hij droeg, verkeerde kroeg, verkeerde kroeg, gonger net uit de wei. gong er net uit de waai. De zakenman, Hoe klinkt het dan die niet nee, zo? dat had kunnen. Blinde vuisten, voesten, wat is het? Voesten, bloedken met wat zo stoot was. Zie wat, zie wat, en Harry lief is zie wat, weet dat, die stem is het verschil. Mijn vader, ja, maar wij komen uit de woorden, dus dit is gewoon hi. En andere mensen zeggen hi. En ik zeg, ja, dit wordt er ook niet duidelijker op. Maar we doen dan maar hi of die en dat soort dingen. Dus het is ook niet te oefenen, want ik probeerde met mezelf mee te zingen. Maar dan hoor je jezelf Engels zingen. En dan moet je zelf Fries eroverheen. Werkt ook niet, dus het is gewoon, nou ja, het beentje kwam bij elkaar. We kwamen zo en dat was echt de eerste keer dat het echt moest gebeuren, zeg maar. En dan zo meteen. Dat is een uitdaging. Even Ja. naar de locatie hier. Hè. Ja. Want het is natuurlijk, nou ja, volle dieper in de Friese cultuur. Is net komen als in de Steerterseel. Koest is seel. Nee, nog nooit geweest. Vies ervan. Ja, prachtig. Echt prachtig. Mooi met, nou ja, ik denk de originele, nou ja, vroeger zullen er kaarsen hebben gehangen. En dan ook nog die glas in lood. Ja, echt prachtig. Mooi plak om het Friestalige noemer. Juist, eventjes te doen. De Friestalige titel? Sis wat. Ira nog maar zondje hier, wie het soms om wat er zei. Wat hij droeg, verkeerde kroeg, kongen net uit de wei. De zakenman, hij zag rook, het vanken keerde om ze zeggen net. De kliesjes aan volle onderkoop, en de dokter kwam te let. Want ze stond er in een soest en Ira roenaar in het paard. Blinde voesten, een bloedskepmes, oh wat zo stond waar. Oh, ze is wat, en had die net meer stil. Ze is wat, wit dat, die stemmen zit verschil. Twee jongens rennen hand in hand, tot had ze uit elkaar slag. Nou, ik kon nog weer uit de bar, alleen een net in het nacht. Ze is wat, en had die net meer stil. Oh, ze is wat, wie dat, die stemmen zit verschil. Gevaarlijk dronken, dat binnen ja, geen ooi op het vuur. Want als dan niet meer is het was, loopt hard tot die tot roer. Ze is wat, en al die net meer stil. Nee, ze is wat, wie dat, die stemmen zit verschil. Ze is wat, wie dat, en al die net meer stil. Ze is wat, wie dat, die stemmen zit verschil.
Ja, zoals die Engelstalige shows te doen, door heel Europa. En zoals die in de Steerterseel dit prachtige Friestalige nummer intussen. Simon Veenstra. Ja, dat wist wat huiverig, Ja, maar hoe ik kan vond volgens mij gewoon wel goed, of niet? Oké, dan is het goed. Ja, ik heb mijn best gedaan hoor. Hey, ja, de energie zat erin. Ik ben heel blij met het beentje. Echt fantastisch. Dus ja, super blij. Maar ja, en het ging volgens mij goed. Het is, ik heb geen J te veel gezegd, dus dan is het goed. Als is het goed. Die En tekst, anders vergeef me mensen, vergeef me. Ja. die tekst normaal gesproken zit natuurlijk heel diep nou in die brein, om het zo maar zo te drukken. Ja. Denk je er eigenlijk nog niet bij zijn performance of is het blazen? Nee, dit is echt nadenken ten top. Ja, Jan Tekstra heeft het vertaald. Echt super te gek. Echt dankjewel Jan. Maar het is gewoon, omdat je het gewoon altijd in het Engels zingt. En je hebt het in het Engels geschreven. Dus het zit in je DNA. En je hebt het natuurlijk al heel vaak gespeeld gewoon. En dan, ja, en omdat alles nieuw is en de taal en de uitspraak, ja, dan blijf je aan het nadenken. Ja. Dit smaakt het naar meer? Nou, ik vind het wel heel leuk, moet ik zeggen. Maar ja, weet je, ik vind het ook heel spannend. Dus, maar dit is heel leuk. Als weet ik veel, als Heerenveen of Cambuur bijna kampioen wordt, dan doen we het Fries volkslied in een stadion. Fries bloed, show. Precies, gaan we dan oefenen. Heb ik jouw hulp nodig dan? Het verhaal krijgt nou een hele gekke, wonderlijke, leuke, grappige kanteling. Want er hast die Engelstalige noemen nou in het Fries dien. Ja. Maar er beginnen nou een Frieske hit van de kast. Nou ja, we vielen hem ook om. Een naïdij. Waar in het Engels waren. Ja. Ja, ik dacht, ja, als jullie dat doen, dan doe ik dat andere. Oh, op zo'n manier. Ja, nee, maar eerlijkheidshalve, ik heb ooit meegedaan aan de Top 2000 Cover Contest. En ben ik tweede geworden. En dat was dus met dit liedje A New Day van de cast. Dus ik dacht, nou, dat is, als dit zo leuk in elkaar, dan moet ik die als tweede nummer doen. Dat is toch leuk? Ja, hoe gang die ook alweer? De nacht is voorbij, de zinnen is vrij, om heen te gaan. Zoiets toch? Live vanuit de Steerterseel. The darkness is gone, the sun has begun to shine its light. Here comes the dawn, the gloom has withdrawn, the world is
Gek uitviering. Ja, op de originele, de echte Friestalige is natuurlijk no stemming. De Friese top 100. Dit net, maar wie wil te gek uitvieren? Simon, bedankt. Nou, jullie bedankt. Echt superleuke kans en opportunity. Ja, echt te gek. Je bent wel eens op tour geweest met een hele grote artiest. Ja. Mr. Moroder. Ja. Gist hij nou ook een beetje Fries leren of niet? Ja, wie weet wel. Ja, dat zou wel te gek wezen. Dan gaan we echt van die Donna Summer disco hits in het Fries doen. Hoe leuk is dat? Hey, dank u wel. Ja, jullie bedankt. Dankjewel. Ja, en dan kun je natuurlijk op dat nummer van Simon stemmen. Sis wat, want dat is natuurlijk nou een Friestalig nummer worden. Dus stem vooral op Frieske Top 100 en in dit geval Simon Veenstra. Hoi. Omroep Friesland, de Frieske top 100.